Dus er zijn er mooi uit. Ja, dat is geweldig. En je mem, die helemaal super. Ja, die is altijd fantastisch, hè? En dat kan het missen, hè? Dat zijn sommige kinderen goed, ja. Nou ja. Maar jammer, 450 gaat net zoiets. En dat is heel jammer. Oh, 415 geel, hè? En geel. Mooi. Ja. Nou, ik dacht... nog 40 seconden, wat verdikken. Ik krijg het net voor, hè? Hoe lang? Ik mag in de groep nog een man. Frits. Noordburgum. Tante Boukje. Jan Boersma. Jelly. En ja, vooral Liebes net weer. Ja, Brecht, Mout. Ja. En van iedereen die het vergeten vinden. Ja. Dan heb ik ook net hier. Nog straks niet zo doen. We krijgen net. Ik ben er niet meer. Dan maar gaan we drinken. Ja, dat hebben we voorst inderdaad. Jochen, 8. We binnen bijna. Ja, maar je mag eens in eindelijk komen in die kerk. Inderdaad.